Ik ben overal mee geweest. Het was zelfs zo, dat zei mijn dochter of mijn zoon. Die zei, hey pap, ik heb morgen een schoolreisje en ik heb gezegd dat je meeging. En dan denk ik, ja, hoe moet ik dat weer regelen? Maar dan toch gedaan, want dat zeg ik, dat is het belangrijkste, dat je er altijd bent. Mijn vader was altijd aan het werk, was ook de tijd. Dus dat kan je ook niet vergelijken. Maar toen heb ik me voorgenomen om er altijd te zijn voor mijn kinderen. En nog, bellen ze me op, al moet ik 3 uur 's nachts optreden, ik moet ze 5 uur ophalen op Schiphol. Geen probleem, ik zal er zijn. Dat ben je gewoon verplicht. Ja, en dan even over die huidige single. Ja, met Ko samen, echte vrienden. Nou, de tekst en de naam zegt het al, we zijn echte vrienden. We gaan ook met elkaar op vakantie. We verbouwen nog het een en ander met z'n tweeën, want dat doet hij ook nog. Ja, super dat ik na 30 jaar, wat ik eigenlijk niet meer op had gedacht dat dit zou gebeuren, is het nou toch gebeurd. En ja, super. Echt super. Het idee was er altijd wel om ooit eens wat samen te doen. En vooral familie van mij, die wilde het, en familie van Koos natuurlijk ook. Die wilden het altijd al eens. Uiteindelijk gaat er een tijd overheen. Nu is Emiel Hartkamp en Noris Parry daar. Onze beide producers. Dan is het al sneller gemaakt met de agenda's. En toen kwamen ze met een nummer. Ja, en dat sloeg echt op ons. Echt autobiografisch. Ja, perfect. Echt zeer blij mee.